Ljouwert had de laatste weken te krijgen met een grote toename aan stritovervallen in de stad. De politie kreeg de aankomende weken zo'n meldings. Onder andere 3 op de Voorstreek en 2 op de Grense Stritwei. Wat wij zorgen is dat ze dus mensen aanspreken. Eerst er zelfs een jongen van 12 hier. Die wordt dan met geweld vaak van hun mobiele telefoon beroofd. Bij gewoon oervallen gaat het om 1 dierder, in andere gevallen om 2. Waarschijnlijk gaat het om dezelfde persoon. De oervallen binnen meest jongs en nachts. Ja, we hadden net echt een duidelijk signalement. Dan moet ik nog nader onderzoek dienen worden naar deze zo'n stritroven. Het enige wat we weten dat we te krijgen hebben met, we denken 2 meisjes. Eén daarvan die had een donkere hoerskleur, is ouder, is vrij dik. En de andere man is jonger, getinte hoerskleur en had een smel postuur. Ja, dat is het enige wat we op dit moment weten. Omdat er nog net zo'n soort informatie is, binnen tips meer als welkom. De politie zet hier heeg op in. We gaan inderdaad nog met mensen in gesprek. We zullen nog zien dat er camerabeelden binnen. En dat er tjoen binnen, waar we nog net met praten. Ja, dat doen we natuurlijk een nadrukkelijke oproep om zich alsnog bij de politie te melden. Want ja, we gaan nou zo'n strijdroven gaan in de laatste week. Ja, dit moet stoppen. We moeten deze mensen die verantwoordelijk voor binnen, die moeten wij aanhouden.